Dat kan vanavond nog, dames en heren. Schrijf je vanavond nog in voor Peggy Express. Want morgenochtend dan is het gedaan. Dan sluiten Sam en Heidi de inschrijvingen af. Ja, en we willen ook graag iedereen nog eens bedanken. Heel Oostende om te beginnen dat we hier mochten staan met ons Beach House. En ook alle mensen hier die cocktails zijn komen drinken aan onze bar hier op het strand. Dikke merci daarvoor. Oké, ik weet niet wie het al voelt, maar de spanning is hier aan het stijgen. Dat heeft alles te maken met wat er op de schermen staat op dit moment. Ik hoop dat iedereen het een beetje goed kan zien. We zitten op dit moment aan de 36. Nog 35 seconden voor we gaan starten met Q2. Het is de bedoeling dat u straks vanaf 10 heel luid gaat meedoen. Zo luid als u kan. Is iedereen daar klaar voor? Is iedereen klaar voor de start van Q2? We zullen onze handen al klaarleggen, maar nog niet doen. Nee. Nog niet doen. We zijn er bijna al van 10 naar 0. Ja. Q Beach House, samen met jullie. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. En we zijn begonnen met Q2, dames en heren. De televisieplot van Q-Music. Q2.